Goedemorgen lieve mensen, dit is Lumeria met het positieve bericht van donderdag 3 februari. Ook vandaag zitten we nog net in die nieuwe maanenergie. Geniet er nog even van, maar hij begint al te broeien dat hij weer gaat wassen. Dus het is nu tijd om ook echt daadwerkelijk je beste beentje voor te zetten. Een 47-11 karmische dag. Haar afgelopen maandag de omgekeerde vorm, de 74-11. En nu hebben we de 47-11. En dat maakt ook verschil. Dat je eerst die 7 hebt, moet je nadenken. En dan het fundament en kijken wat je daarin gedaan hebt. Maar nu hebben we vandaag eerst het fundament. En dan krijg je het nadenken. Dus je kan op jouw pad kan jij energie krijgen. Op geestelijk niveau, op spiritueel niveau, om te ervaren waar jouw fundament ligt, waar jouw stabiele, veilige situatie ligt. En daar moet je misschien over nadenken. Zo'n 7 zegt ook van, jij krijgt daar lessen in, of je hebt daar lessen in gehad. En dan is het belangrijk dat je er wat mee doet. En dat laten ze je op zo'n dag zien. Dus in de politiek kan er best ook nog wel wat naar voren komen. Of Oekraïne, kan ook. Dit zijn wel weer belangrijke dagen dat je even goed in de gaten houdt. We gaan eens even kijken wat voor kaart we trekken. Oeh, experimenteren. Experimenten. Hele duistere kaart. Van de orakel van de zeemeermin. Manipuleren, veranderen, forceren, wreedheid op jacht naar kennis en arrogantie. Nou, op een karmische meestergetaldag. Laat maar weten als er bijzondere dingen zijn gebeurd. En ik hou natuurlijk wel eventjes het wereldtoneel in de gaten. Dag lieve mensen, ik wens jullie een mooie dag.